Ja, hij heeft me uitgelegd dat als we klimmen naar boven, Ja. gaan we een bepaalde hoogte bereiken. Ja. Als je naar achteren kijkt, dan zie je ook dat je een bepaalde hoogte hebt bereikt. Ja. En dan ga je een splitsing zien, een bordje. Hij heeft gezegd, maar het is ook helemaal weg. Je gaat niets bijna zien. Ja. Dus dan zei je, dan moet je gewoon hier zo links afgaan. Oké, dus dan gaan Yes. we hier rechtdoor. Links Let's eigenlijk. go. Let's go. Nu gaan wij die kant. We moeten zien te oversteken hierover. Over deze rivier. Hoeveel minuten hoor? Ik weet niet hoeveel 5 kilometer. Hoeveel is het dan hier? Oké, dus we hiken naar Brownsberg. We hebben instructies gehad dat we hier linksaf moeten slaan. En dat hebben we ook gedaan. Als het goed is, gaan we hier verder. En dan bereiken we... We zouden moeten zakken. En dan krijg je dit. En oh no. Oh, gelukkig. No worries, we zijn in de jungle. Kan gebeuren. Je moet nooit de modder stappen als je... Nooit? Denk om het gewoon te doen. Komt goed. Precies, en dat is het nog erger. Een step? We made 5,000 now. Nee, je dan moet het op 3/4. basis van meter berekenen. That's tough. Go up. Nu durft niemand meer in het water te lopen. Nou, Kijk, laat me jullie wijzen hoe dat moet. Laat me jullie wijzen hoe dat moet. Wauw, maar dan maak je hier niet nee. als je naar retour rond kijkt, misschien halen. Doe het weer, laat me het filmen voor je. Doe het Wat veel? Ik heb het al gefilmd. weet het Ja, gezien. ik heb alles gefilmd. Wauw. Hoort erbij. Moment. Wat kreeg je hier ergens? Kreekje. Ik denk alleen dit soort kreekjes hoor. Nee. Helemaal oranje tegen. Wat bladeren. Let, guys, geen bladeren. Geen bladeren. Grana zijn droge, maar ook geen natte. Dit is net gaan baden, toch? Ik denk deze kant hoor. Deze kant? Dus, maar net we bespreken. Als je naar retour rond kijkt, misschien nog net halen. Als je naar waar was? Naar retour rond. Oh. Area 51. No, me no. Kapata. Maar bladeren toch, guys? Kijk, dit is makkelijk hoor. Dit is beter. Ja. Dus als je op zulke plekken loopt, we gaan er net daarover, dan moet je uitkijken voor die droge bladeren vooral. Want het kan gebeuren dat je soms slangen tegenkomt. Oké, dus als je dat soort droge bladeren ziet, kan je ze liever vermijden. Of je moet goed kijken waar je loopt. Eigenlijk moet je altijd goed kijken waar je loopt. Niet als mij doen, camera in je hand houden en niet kijken waar je loopt. Ja, dat is nog een eentje en dan zijn we er zo. Yes, yes, yes. Dat is verkeer. Linksverkeer, zowel links als rechtsverkeer. Heb je hier. Alles telt. Hé, echt? Dat zou niet slecht zijn. Of een kabelbaan. Weet Doro, dan zie je dat al je bagage achter is gebleken. Nou, nee, weet je wat leuker zou zijn? Cross. Van mijn bojompo, dit is niet. Ja man, Shamir kent dat model. Ja, dat is gewoon dingen. Het water is gewoon, dat kan je er wel gewoon doorheen. Ze maakt geen slang erin, zeg.
Je moet ook tijd in water goed Disney. Dus dat. Je moet zeggen als je filmt, hè, Nee, ik meld niet. dat ik een goede face opzet. Nee, vlak is raw. Ik vlak raw. Ik heb die Isadora. Persie. Gewoon raw. Telling you this boy. I told you, this guy. He's You a have, to, sneaker. you have to be careful. You have to be very careful. Extremely. I love him, I want to see all the footage. and we will. She's positive. That's very good. Yeah, yeah. I want to yeah. see all of it. All of it. Look Leave at him me. Look at alone. me. Leave. Not him. You. You there there. behind the camera. Leave You. him alone. Yeah. So the balance in life. Had het? Gaat wel lukken. We made it. Heb je Dustin? Moringa, moringa. Voel ik alleen mosquito? Of koolvrees. Ah, ik hoor een mosquito mooi zo mooi. Hebben je dingen? Ik kan niet bewegen, het was omgekeerd. Oh my god. Het leeft. Oh, wauw. Oh my god. Damn. Het was omgekeerd. Ja, het is in het water. Ja, zullen we zagen. Damn, Dat je ruikt is wel mooi, hoor. Ruikt naar vis. Druk naar vis. Echt naar vis. Ruikt naar vis. Oh, die klein was wel Dus zwaar. druk echt naar vis. Boeinagels. Ja. Deze was van mij groot. Dit was zo basic. Nee, ze waren alleen zo groot. groot. Don't jump. Oh, dat krapt. Geef na. Ja. Wil je voelen? Ja, ik vond het scherp. I don't think it could hurt us, Het maybe. is stinky. Het bijt er. Ja, dat weet ik wel. So that was... Hey, save the turtles! Save the Ik turtles. had wel één. Even tempo. Ja. Dus dit lijkt op een eggplant, maar ik zie dat zo. Het lijkt meer op een ui. Maar dat is het niet. Ik kan vragen wat het is. Ja, als iemand weet wat het is, als je het kijkt in de comments hier beneden aangeven. Dankjewel. Ah, beseries. Hey! Ze hebben net genomen. Ja, gewoon nee. He. Dat was even een stukje. We zijn er. Oh, direct. Hoi. Water. Mag ik water? Water. Op de helft was er nog een wat? Okay. Wauw, we waren pas op de helft. What? No. I'm not that much of a punk. The more you know. Zo'n beetje iets nog doen. Maar 10 jaren terug, 18 jaren terug, rechts van mij had je de danszaal. Nou, het was een drukte van je welste. Dus dan werden er happenings hier gehouden.
Weet je, dan heb je restaurant hier, bar-restaurant. Wat was dit? Broer, zeg hem, laat hij naar dingen komen, tapir hoor. Maar wat was hier? Dat is de beheerder hoor. Wat was hier? Hier heb je algemene toiletten aan de linkerkant. Algemene toiletten. Al de huizen die zijn genoemd naar de dieren die hier voorkomen. Je hebt rechts hier bijvoorbeeld Quata. Dat is een slingeraap. Quata. En wij logeren in Tapir. Tapir. Ja, dat is hier de duurste en de mooiste huis. Dus wij logeren in Hiervoor zitten we Tapir. En het uitzicht is, alsjeblieft. Wauw, check haar uitzicht. Hier slapen hoor. Ja, we Dat gaan is hier gewoon een slapen. schilderij. Dit is zo mooi. Ja. Ik heb de duurste voor jullie. Hey. Yes. Hij zei even, hij moet even bijkomen. Samir, wat is er? Hij moet even bijkomen. We made it, boy! Need it. Nou, check haar view. Sowieso, dat ga ik aan eerst doen. Ja, maar jullie zijn flex. Hè? Ja, kalma, hè? We made it, boys! Het lijkt niet echt. Is het virtual? I think we are in a simulation. Even een handje kunnen helpen? Yes. Broer, we kunnen het in de vriezer zetten, toch? Wie zegt dat schildpadden traag zijn? Kijk hier. Ja, hou je dingen erbij. Ja. Doe rustig nou. Is je ook kapot? Yep. Je wil niet in de hangmat. Lonely. Maar hij stoten, jullie willen ook in de hangmat proberen. Dat gaat echt heerlijk zijn. Met slaap hoor. Maar hij gewoon liggen erom. Doe maar slapen. Gegeven. Massoud slaapt in kamer 1. Kamer 2 is voor Romeo. Kamer 3 is voor Shamir. Kamer 4 is open. Voor iedereen. Voor iedereen. Kamer 4 is En kamer 5 is een hangmat eruit. Waar is kamer 5? Daar ga ik slapen in Quata. Ja. Maar aan de onderkant mag je je hangmat binden. Oké. Ja, dat mag. Dan zijn jullie niet ver van mij. Snap je? Alright. Voor waar slaap je? Ook daar. Daar. Maar Waar dat is een wordt hier, kamer dat is daar? leuk hè? Maar dat Ja, wordt hier. het mag ook. Maar in case, stel voor dat het regent. Oh ja, daar dan mag je ook voor huis. binden. Oké, Hoor? dan wordt En het daar lekker. is er ook bad en toilet. Oh, oké. Ja, daar Dan lopen heb je we daar wel. ook bad en toilet. En hier binnen heb je ook bad en toilet. Recht voor Romeo daar heb je bad en toilet. Yes. Oké. Gaat lukt het ook? Let me see your crib. Hey, welcome to the crib. Yeah. Oké, Dit is het is Captain verder. Fly's dungeon. Nice. Cap's dungeon is hier. Hier zo is mijn storage area. Oké, oké. Hier zo zijn devices. Oké. En onze bags komen hier zo. Mooi. En dit is, ja, where all the magic happens. Ja. Oké, let me see the other ones. Even kijken. Kwart over 1. Hoe laat denk je dat over een half uur dat jullie ready zijn? Half uurtje? Ja. Geen water. Shamir, over een half uur zijn jullie ready om te lopen? Ja. Over een half uur. Dan is het kwart voor 2. Als we hebben gegeten en zo. Denk ik. Waar voor u? 2 uur. Prima. Ja, een beetje chillen even.
Ga lopen en maak je mooie foto's. Ik heb het zo vaak al gezien. Maar ik vind het wel eens schudden dan in die camera. Zit in. We zijn hier zo. Dit is this area. Ja. Ja, precies. En dat is, kijk, stuur meer. Ja, stuur mee. Mhm. Ja, kijk. Kijk, Dam. daar. Ja, moet je. Nee. Damn. Maar nu altijd in de Nee, naar daar. Hij gaat erop komen. Maar het lijkt alsof het niet bijt. Hij wijken uit, ik weet. Voel dat je warm bent toch? Dan moet ik koud zijn. Dat is een beetje koud. Zet je hand in ijs. Dat is het blad is. Hallo huisdier. Wat nemen jullie nog meer mee? Is zo glad. Ik hoor wel net voorin heb je die konijnen en die kami is ook voorin. Wat? Je moet aanraken. Ik ben ook klaar. Ik ben binnen, guys. Ik ben ook bang hoor. Heel eerlijk. Hoe staat het met die Navaria's? Want die heb ik zo hier. Daarom stuur ik iemand met je. Kom, zet je aan. Nu weet het. Ja, kijk, hier is ook lekker, toch? Zo glibberig. Oh my god. Wat raar. Dus jij hebt geen foto van me Dat is gemaakt? raar. Ja, goed. Ik ga zo blij. Is full grown. Oh my god. Is a Drop it like it's Leptotyphlops is the scientific name. Leptotyphlops something, Leptotyphlops bilineata or something. Bruh, dit weet je nou. Waarom loop je? Zoveel. Would not recommend. Don't try this at home. Wil jij maar? Die huisdier, laat hem los, laat hij zijn ding doen. Ik ben wel lekker slang. Is voor Gewoon hem niet leuk. slang. Deze slang. Voor die slang is het niet leuk om huisdier te zijn. Maar je houdt van man, dus als je... Nisha, pas op. Dit zijn die apen, je kan die apen die lawaai maken, toch? Dit is het. Je weet toch op Blanche? Ja, aan de overkant. Juist. dit zijn het. Je hoort ze ook. Ja. Nice and light. Chestnut. Yeah, I need a zoom lens. I know, right? I cannot get them with this lens.